Voetgangers en automobilisten die trokken door de Diepswal in Dokkum bewegen. Er zijn zwaar genoeg bij een aantal partijen in de gemeente hiervan Noord-Friesland. Nou, wij willen eigenlijk dat er zo min mogelijk verkeersbewegingen in de binnenstad binnen. En in uw eigen de beste manier is doordat de Diepswal dat we die afsluiten van autoverkeer. Daarom kwamen de partijen FNP, gemeentebelangen, ChristenUnie en Liberaal Noord-Friesland met het idee om de Diepswal in de Simmerman bij wijze van pilot af te sluiten. Dat stiet er bij de ondernemersvereniging in de Bast, ook omdat er nog druk werken wordt aan een verkeerscirculatieplan. En ook de VVD wie het er net mee eens. Drama, tenminste voor ons. Wij zijn als partij van de VVD is altijd tegen het afsluiten van de Diepswal geweest. Maar ja, dat er een pilot komt, dat moet dan wel gedragen worden. En niet alleen door een aantal politieke partijen die een meerderheid hebben en het dus door de raad kunnen jassen, maar ook gewoon door de bewoners en de ondernemers. Want het is gewoon wel een heel groot goed. De Diepswal is nou vreten jongens, sneurt de midden en sneurt de jongens en de hele snijn al dicht voor auto's. Dat voldoet op zich hartstikke goed. Het wordt gelukkig volle drukker in de binnenstad qua toerisme, recreanten. Dus op zich juichen wij dat. Dat is de bedoeling. Dat is eigenlijk lang bepraat met de OVD, met de binnenstadwerkgroep, met de bewoners. En die stond er al die vlak achter. Maar deze timing en zoendroel is, dat kwam als een donderslag bij heldere hemel. Dat gonst natuurlijk rond, heel Dokkum was overstuur. En ik heb inderdaad heel veel telefoontjes en mailtjes gehad, berichtjes, appjes van wat is hier allemaal aan de hand. Maar de oproep en de noodzaak zie ik wel. Maar die draagvlak hebben wij wel bij de ondernemers om dat in de taak om te vieren. Maar we gaan ik altijd zijn dat we het aan de boetenkant eerst goed voor elkaar hebben. Dat droog bloot de Diepswal voor eerst alleenig weekends dicht voor auto's.